Opening tentoonstelling Maria van Wenen. Pilot gezinscoaches van start. Het is vandaag 17 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Kim Vermeulen van Change Venray aan de Grote Markt staat opnieuw in de finale van de Trend Vision Award 2013. Het is de derde keer dat Kim met een van haar creaties in de finale staat. Kim is al een aantal maanden flink aan het trainen om haar concept te perfectioneren. Deze inzet is door de jury gewaardeerd met een finale plaats. Op 9 november gaat ze opnieuw de strijd aan om de felbegeerde Gouden Award binnen te halen. Kim wist in 2011 voor de eerste keer deze award te winnen. Ze is toen in New York geweest om Nederland te vertegenwoordigen en het op te nemen tegen kandidaten uit 51 andere landen. Vandaag is de expositie over Maria van Wenen geopend. Deze tentoonstelling bestaat uit een 60-tal krijttekeningen. Vandaag legden de vrijwilligers van het Museum van de Psychiatrie de laatste hand aan de tentoonstelling. De expositie vindt plaats in de oude centrale keuken achter de kapel op het Vincent van Gogh-terrein. In de oude keuken is een deel ingericht met de tekeningen van Maria van Wenen. Maar wie was zij nu eigenlijk? Maria van Wenen was een mevrouw die geboren is in Oostenrijk. Maria van Wenen hebben wij ze genoemd. Het is een pseudoniem eigenlijk, want ze had een andere naam. Ze is in de loop van de jaren naar Nederland gekomen, is in Nederland gehuwd. In Den Haag heeft ze in ieder geval gewoond, dat weet ik er wel van. Rond 1980 of ergens in de buurt is ze overleden. En in de loop van de tijd heeft ze via de psychotherapie en een bevriende arts, een bevriende priester, deze tekeningen vervaardigd. Tijdens therapieën merkte Maria van Wenen dat zij haar gevoelens beter in tekeningen kon uitdrukken dan in woorden. De tekenares heeft waarschijnlijk een moeilijke tijd in de oorlog meegemaakt, iets dat ook veel invloed heeft op het grote onderwerp angst in haar tekeningen. Dat is een van de hoofdthema's die in heel veel tekeningen terugkomt. Angst voor het onbekende, angst voor het grote, het ongrijpbare in feite. Dus dat zie je in heel veel tekeningen, zie je dat terug. Nadat de tekeningen lange tijd op de zolder van een priester hadden gelegen, kreeg een psychiater, die nu verbonden is aan het Vincent van Gogh, de kunstwerken in handen. Hij overhandigde deze aan het Museum voor de Psychiatrie. Zij zijn blij met de tekeningen. Het is namelijk bijzonder werk met een diepe relaas. Je moet echt goed kijken naar de tekeningen om te begrijpen wat ze precies bedoelt. Gelukkig worden we ondersteund doordat zij bij een 40-tal tekeningen, denk ik, tekst ondergezet heeft wat zij precies bedoelt met die tekening. En dan kan ik je vertellen dat het nog moeilijk is om precies te begrijpen wat zij bedoelt. Maar zeer de moeite waard in ieder geval om te kijken hoe ze het beleefd heeft en wat het mogelijk voor jou kan betekenen en wat het voor haar betekend heeft. Maar wat vindt u er zelf van? Ja, ik vind ze zeer bijzonder. Ik vind het ook een prima mogelijkheid voor een cliënt om op die manier zich te kunnen uiten. Kun je het niet mondeling, nou dan kun je het in dit geval mondeling, maar ook vooral ondersteund met tekeningen die vertellen wat jij voelt, wat je denkt, wat je beleeft, wat je achterland is. De tentoonstelling is elke woensdag, zaterdag en zondagmiddag geopend tussen 2 en 5. Op woensdagen zijn de tekeningen ook 's ochtends van 10 tot 12 te bezichtigen. De expositie loopt in ieder geval tot 8 december. Vanaf januari 2015 worden de taken van jeugdzorg van de overheid overgeheveld naar gemeenten. De werkwijze is gebaseerd op de wettelijke taken die zijn beschreven in de Jeugdwet. Deze is vorige week behandeld in de Tweede Kamer. De gemeente Venray bereidt zich voor op de nieuwe taken. De gemeente start binnenkort met een proef met gezinscoaches in de wijken Landweert, Centrum West en Brugske. Gezinscoach die moet vorm geven aan het nieuwe jeugdbeleid en we zoeken daarbij naar een vorm die dicht bij de gezin is. Dus een gezinscoach gaat samen met het gezin kijken naar het probleem wat er is, de vraag die er is en probeert ook samen met het gezin de oplossing te bedenken. Dus het is niet meer zo dat er een hulpverlener komt die wel eens even zegt hoe het moet. Samen met het gezin kijken vanuit de eigen kracht, wat kan ik en wat kun jij er nog aan toevoegen. En is dat niet gewoon weer de zoveelste tussenpersoon?
Ja, dat zou misschien de eerste reactie kunnen zijn. We proberen juist die tussenpersoon, die hulpverlener, dat hele circus wat er tegenwoordig vaak is, proberen we uit te gaan dunnen en te beperken tot die ene persoon. Die is verantwoordelijk en mochten er andere hulp kunnen toevoegen, dan worden die tijdelijk erbij gehaald, maar het blijft het gezin en de gezinscoach. De proef is een gevolg van de veranderingen in de jeugdzorg, waarbij de taken van de overheid nu naar de gemeente gaan. De kinderombudsman maakt zich hier zorgen over. Hij vreest dat de kwaliteit achteruit gaat als de verantwoordelijkheid bij de gemeente ligt. Wethouder Twan Jansen voorspelt echter het tegenovergestelde. Dus ik denk dat we echt heel veel kansen hebben nu om de kwaliteit te verbeteren. Om te zorgen dat mensen de hulp krijgen die ze toekomt. En waarbij ze ook zelf de rol kunnen spelen die een gezin moet spelen. Het gezin is de eigenaar van een probleem. Het gezin moet het ook zelf oplossen waar dat kan. En waar ondersteuning nodig is, daar zorgen wij ervoor. Dus ik geloof absoluut in de kansen. En de tegenwerping van de kinderombudsman, dat je dan verschillen krijgt per gemeente, ja, prima. Laat maar gebeuren, want gezinnen krijgen dan het maatwerk waar ze ook recht op hebben. De proef gaat vanaf nu lopen. Als de proef slaagt, kan deze werkwijze in de hele gemeente worden toegepast. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. De eerstvolgende uitzending is op zondagavond. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Het is aankomende nacht droog. Er zijn brede opklaringen en wolkenvelden. Morgen overdag lossen mist en laaghangende bewolking langzaam op. Het wordt vrij zonnig met zo'n 16 graden. Ik wens u nog een fijne avond.